Dus zeg maar wanneer ik los kan. Ja, en dan duikt op in de kap van Harry de Jong op achter een heel bijzondere Turkse kap. Maar daar krijgen we dan wel even over. Dit is mijn laatste vlag voor de simmerstap. Ja, dan hebben we natuurlijk even over alles wat hebben. Luchtige simmerdingen. Nou, heel luchtig simmerding. Ik ben in Belfast geweest en daar heb ik heel luchtig om me heen te zien. Ik wie daar voor de presentatie van het Nijmuseum, Titanic Experience. Maar ja, ik ben muziekliefhebber in hart en nieren, dus ik ben al gauw de stad erom struint om eventjes bij Van Morrison te zijn waar hij geboren is en even in de tuin te staan, even op het door te klapje. Daar ben het er al lang niet meer, maar er staat mooi. Ja, ik heb bij Van Morrison aan het doorklappen. En dat jou toch wel weer een goed gevoel. Even in de buurt zien waar hij dan opgroeide en appels jatten uit de binnen gaat van de budden en dat soort dingen. En het is een leuke buurt, maar als het net begint te regnen, want dan is het bij dat toch een prakke trieste bende, jongen. Dan denk je, nou. Ik zou echt zelfmoord daarheen krijgen als ik hier altijd wijnen moest. Maar dat schiet het zinsje weer en dan zei ze weer van, ach, wat is dit dan mooi. En dat is de haat-liefde verhouding die is opbouworkest met Ierland. Het schiet te zinnen, niks aan de hand, prachtig, alles even mooi. Rijnt het, nou, trieste bende man, dat was het oerlezen, maar net in Ierland. Ja, dus dat weer een hele mooie excursie. Hè. Leuke dingen, jongen. Ik heb en passant gepraat met de bassist, de originele bassist uit de band van Amy Winehouse. Die is op tournee, mijn soort Amy-project. Heb ik een heel leuk verhaal met hem hoor, Amy. En ik zei, wat kan Tom mij nou nog vertellen? Hoe Amy Winehouse, wat de meesten nou net weten. Want dat zou ik nog hartstikke leuk vinden, dat ik nou eens iets vertellen kan over Amy Winehouse, wat dat niet aan wist. En toen zei hij van, niks. Ik kan daar niks meer vertellen wat nou net weet. Hij zei, we kennen het over die bulimia van haar hebben. En hij zei hier bulimia. En dat is misschien wel even aardig, want als zij hier dan kost het wel u bulimia. Men kent het hele verhaal. En hij zei, dat is eigenlijk de doodsoorzaak nummer 1 geweest. Want hij hier naar mij gaat praten, de jong voordat ze de piep uitgaan. Er was niks aan de hand. Hij toen nog dacht, nou die is nog lang niet daar. Want ze had de drugs- en drankcontrole, de aardig onder controle. En de volgende dag wie ze wilde, alcoholvergiftiging. Maar ja goed, hij zei, in mijn opinie, ik als haar vriend, en ik heb wat met haar in de tourbus zitten, hobby's hier ze net, want ik zei, hier ze wel hobby, dat vind ik wel leuk, dat iedereen weet wat de hobby's van Amy Winehouse binnen, nou ja, daar krijg ik kwart over wijzen, wat hobby's hier ze net. Ze wie wel wat aan snoeker in tussen de bedrijven terug, en voor de rest altijd met muziek bezig. En leuke dingen schreeuwen. En dat altijd met muziek bezig wezen, want ik vlieg als een trein door deze vlag heen. Ja, een trein stiet meestal stil, had al die vertraging, dus dat is een brieke vergelijking. Maar ik vlieg echt als een speer door deze vlag. Want straks gaan we naar Turkije en dan gaan we naar het geboortehuis van Zeki Müren. En er is net een Nederlander die Zeki Müren kent, maar dat is een bijzonder markante Turkse zanger. Het is eigenlijk de David Bowie van Turkije. En hij leeft al net meer. Dus ja, wat dat betreft, ik kan net met mij praten, maar zijn huis is inrichten als museum en daar kan je naar rondwalen, daar kan je naar al zijn reliquieën, zijn bezittingen en alles wat hij hier, dat kan je daar even bezien, dat kan je al rijden. Dat is gewoon een bijzondere ervaring. En het bijzondere zeker Müren is dat hij natuurlijk alles weer wat een Turk, wat de Turkse gemeenschap in het algemeen, net van houdt. Hij wie homofiel, hij verkleidde zich als vrouw, ja, ik bedoel, ja, dat wie ja genoeg om, dat barst al, ja, maar het islamitische geloof, maar hij deed het al, ja, en toch weer hij heel populair. Hij bestond het zelfs om in een mini-rak op te treden en volle zalen te trekken. Ja, er wie natuurlijk groeperen die stonden met stokken achter de coulissen op te wachten, maar uiteindelijk, hij is net deerslijn, hij is overleden aan, ik weet niet precies, allerlei complicaties van suikerziekte en zo. Maar het was een heel bijzonder man en wij gaan nou straks naar het geboortehuis van hem en dan gaan we de eerste prachtige nieuwe vlag van de vakantie, die gaat dan over Zeki Müren en zijn avonturen in Turkije. En ik wens iedereen een mooie vakantie. Bij deze.